het vakantiepark waar Peters erfgenamen zijn opgegroeid. Mark heeft zelfs nog nooit ergens anders gewoond en nu moet hij van het park af. Maar waarheen dan? Ons manneke moet dus op zoek. Nou, leuk Sinterklaas. Wel. Ach, God. Dag, meneer. Ja, ik moest kloppen. Waarom? De bel doet het niet. Ja, hou op met die flauwe humor. Schoen uit, dan. Hoezo? Ja, gewoon zoals ik zeg. Ja, maar jij hebt ook schoenen aan? Ja, maar ik zit in mijn eigen huis. Als ik bij jou thuis kom, doe ik mijn schoenen ook uit. Oh. Hoe is het? Ja, mij goed. Met jou? Ja. Naar omstandigheden. Omstandigheden? Tja. Het wordt er allemaal niet leuker op zo, hè? Nee, inderdaad. Nee, moet er nou wel of moet er nou niet weg. Het is allemaal niet duidelijk. Maar ja, hetzelfde geld. Hetzelfde geld komt er morgen een brief op de plank en moet er wel weg. En dan? Ja, dan moet ik ook verhuizen. En dan wil ik zeggen, dan wil ik niet zeggen dat ik heel veel kleren heb en heel veel materiaal om in te pakken. Maar ik heb ook nog een vijver buiten liggen met een paar kilo vis. Ja. Maar ik krijg geen koffie. Wat koffie? Ja, lekker. Ja, ik vroeg eigenlijk al wat ik kwam doen, man. Ja, ik kwam eens even vragen hoe het gaat. Als het gewoon zegt, ik kom even op de koffie dan. Ik ook al meteen koffie kunnen geven. Mark was altijd heel gelukkig in zijn chalet. Met zijn visvijver en jacuzzi. Maar dat is voorbij. Gelukkig is JP in de buurt om een rondje te sparren. Ik ben eigenlijk eens op zoek naar een huis. En het liefst alleen maar een vijver erbij, man. Die krijg ik zo nog niet gevonden. En dan al de vissen mee verhuizen. En die ga ik niet naar de visboer brengen, daar snap ik er zelf van. Ja. Ja, die moeten mee verhuizen, maar ik denk dat ze eerst ergens een opvang moeten. Of even tijdelijk onderkomen, dat denk ik. Als ik geen huis gevonden krijg, met een vijver, dan is het makkelijker. Dan is het gewoon mee overhuizen. Dan wel, ja. Maar anders moet je een vijver bouwen, natuurlijk. Ja, dan moet ik wel weer gaan bouwen. Ja. Ik heb mijn papa ook overlegd en die zei, luister. Groot denken en we hebben alles groot, dus je moet ook zoeken naar een groter huis. Ja. Zoeken naar een groter huis. Bij jullie pap? Hè? Bij jullie pap? Ja, maar ik ga niet best pap in één huis wonen. Hij had wel een vijver. Ja, die had wel een vijver, dat klopt. Koffie, is de ijskoffie? Nou ja, staat klaar. Oh, moet ik die zelf halen? Ja, hoeft niet, maar zo wijd is het er niet. Oh. Ik ben hier druk bezig, man. Ja, dat snap ik, maar... Kijk, je vraagt niet van mij, stoor ik, of... Ja, ik denk niet storen, want dan zou je de deur niet opengemaakt. Nou, ik wil wel graag weten wie er op mijn deur staat. Ja, ja. En dan kijk ik en dan sta jij ervoor en dan doe ik maar even open. Ja, beetje low. Ondanks een paar pitsie-mini-tegenslagjes, zoals het aan de ketting leggen van zijn imperium, heeft Peter wel nog een pandje weten te verkopen. Dat kocht hij ruim een jaar geleden samen met de, laat maar. En dat was inclusief de hele inboedel. Schilderijtjes, meubeltjes en een oldtimer in de tuin. Dat ding moet nu weggesleept worden. 3 keer raden door wie. Ligt aan het slapen, denk ik. Hallo. Hallo. Oh, hallo. Ben ik er nog niet? Ja, we zijn onderweg. We zijn er bijna. Oké. Ik zou hier toch ook op tijd zijn? Ja, maar kom eens terug in te ontbijten bij de McDrive. Ja, ik heb allemaal Oh, de McDrive. Ja, maar die auto moet weg hier. Kom maar, we zijn er bijna. Oké. Tot zo. Addo. Nou, waar blijven die?
Nou, daar redden ze. Hè, hè? Hè, hè? Maar die past toch niet door de McDrive, of wel? Nee, maar gaat het restaurant ook, hè? Ja, ja, nou snap ik wel dat ik zo lang weg ben. Ja. Ik heb een Mac zitten eten daar. Ja, niet Mac, maar... Ja. Had me niet ontbeten, dus. Kijk, als Ruudje even binnen de schilderij eraf haalt... Ja. Dan is het moment te hoog en de trap staat beneden. Als je dan de trap even pakt, dan... Het is een mooie auto, hoor, vind ik. Rooi, hè? Nou, jongens, opschieten, want ik moet de schilderij gaan halen, hè? Je trekt er eens af. Oh, ja. Ho, jongens. Trek gauw niks meer over, trek in een cabriolet. Kan zomaar als gewild. Hier hadden we een kleppenlichter. En dan deed je met een zwengel en hier even hupte en dan poep. Ho, Mark, je zit hier bij het kredan, jongen. Ik zit goed, jongens. Je zit bij het kredan. Beetje gas geven, Ruud. Ja, draaien. Ja hoor. Hij gaat er rond. Gas erop. Er komt maar weinig beweging in. Ja, ik moet harder draaien. Ja, dan probeer ik er maar eens te draaien. Probeer nou eens. Nee, ja. Ja. Kom, ik ga die schilderij pakken. Nou, dan maak ik deze wel weer in orde. Dat schilderij daar, dat moet mee. Goed, hè? Niet echt beschadigd. Nee, doe dat op de muur. Oh, ik trek niet heel de muur eraf, hè? Ik wil niet van die trap af. Ja, ik heb nog even goed. Pathé, ja. Ja, kijk. Zo. Let op, papa, ons water verf, hè. Weet je wel? Ja, jongen, hou eens op. Oh. Ik kan een Stildersbert ook. Is ook veel te smal, die oprit hier. Ah ja. Ah, dat komt wel goed. Houdoe. Altijd als er iets gedaan moet worden, dan is hij druk, hè. Ja, wel toevallig, ja. Ja. Peter is druk. Druk met hatsenflatsen, druk met verzamelen... en als er tijd over is, het schrijven van culinaire meesterwerken. De man is een liefhebber van de haute cuisine... en tegenwoordig woont hij samen met een gastronomische uitblinker. Wat ben je allemaal aan het doen, schat? Oh, ik ga even lunchen. We gaan lunchen. Oh ja, ik heb honger. Ja, dat had ik al gezien. Wat gaan we eten? Jij een minuutje? Nee. En ik frikadelletje, denk ik. Oh, dat is ik ook wel. Ik kom toch uit de airfryer? Ja, maar dat wil nog niet zeggen dat jij dat mag hebben. Jij mag niet meer vals spelen, nou. Zal ik even een minuutje uitzoeken? Nou, doe maar, waar je zin in hebt. Ja. Nou, dit van allerlei dingen in. Met allemaal. Kocht heel de vitrine. Oh, wat is dit nou toch? Te dik, bel dik. Eet smakelijk. Griekse stifado, of wil jij witte rijst, groente, tomatensaus? Of wil je kip, curry, ananas met rijst? Dat is mijn friet, kijk. Piri piri. Nee, andere. Oké. Tonijn? Oh, dat lijkt me lekker. Hè, nu? Ja. Tonijn, met rijst. Dat is fijn. Ik pak liever frikandel. Ja, maar ik kan ermee... Nee. Doe je deze in de magnetron? Lekker warm. Er zit geen calorie te veel in, dus dat is makkelijk. Moet hartverwarmend zijn als je vader je vertrouwt met zijn dierbaarste goed. De verzamelingen. Nu mogen zoontje Ruud en zoontje Mark weer een of ander barrel wegtakelen, want dat pandje is verkocht. Vandaag staat heel mooi hart in. Inmiddels heeft Mark veel ervaring met het verslepen van staakcaravans. Dus dit klusje is peanuts. Perfect. En wat is er nou fijner dan een beetje quality time met je broer? Ook niet ergens een strop bij. Alleen een gammel krukje en hij is compleet, hè, baas. Dank. Misschien dat ik een beetje bij moet sturen af en toe, hè? Oh. Gaat het goed? Met mij wel. Ja? Even stuur recht over het. Hij is zwaar, hè? Ja, hij is zwaar. Hij heeft er moeite mee.
Hij doet het, ja. Nee, hij doet het nou niet meer. Oh, komt je aan. Stond hij op zijn handrem zeker? Ja. Ja? Ja. Oh. Yo! Dat was je, Ruud. In de keuken van Casa Gilles staat een enorm fornuis. Ongebruikt. De magnetron daarentegen... Moet ik helpen, schatje? Nee, dat lukt wel, maar dat is bevroren, hè? Dus... Wat waren we allemaal doen dan? Ja, deur prikken. Schatje, doe voor mij een extra frikandel erbij. Ja, ik gooi een frikandelletje meer in voor mijn... Nee. Nou, dan zijn we denk ik tegelijk klaar, hè? Ik heb nog nooit zo handig gekookt. Nee, dat is wel fijn. Ja. Oeh, dat is wel warm. Jeetje. Oh, dat ruikt wel lekker. Lekker, al die groentjes. Ja? Ja, dat ziet er goed uit. Lekker met klodder mayonaise. Oh, die tonijn, dat ruikt wel goed. Hebben ze ook nog een manier hoe je het netjes uit die verpakking krijgt? Ik ruik hem hier al, lekker. Nou, ik ruik hem ook. Kijk, een vol bord, zie je dat? Kijk. Nou, dat ziet er goed uit, of niet? Ja. Ik zal ook even voor jou ketchup pakken. Ja, ik hoef dat niet. Ik hoef dat echt niet. Ah, oh, zonder suiker. Dat is ook lekker. Huppatee. Pak frikadel. Daar zit het strak in. Zo. Nou ja, is dat er? Ja, dag. Ik snap dat jij dat lekker vindt, maar dat is ook goed. Je bent nou goed op weg, hè? Ja, nu.